उस समय भारत देश में अंग्रेज के राज रहे और अंग्रेजी सरकार ओलम की इजाजत से भारत में मजदूर के खोजे गए। ऐसे भय कि 1873 में हिंदुस्तानी के प्रवासी सुने गए। भारत देश में झूठ झूठ बात सुनाई के बहकाई के आंखों में धूल। Beste kijkers, in verband met de viering van 145 jaar Hindoestaanse immigratie heeft president Desiree Bouterse gemeente samenleving op het onafhankelijkheidsplein toe te spreken. Graag uw aandacht voor de toespraak van het staatshoofd. Namaste, assalamualaikum, kuneti, goedenavond. Geachte aanwezigen, broeders en zusters, bhaiyo aur bhaino. Ik heb u zojuist in verschillende van onze talen begroet. Talen die dwars door de multi-etnische etniciteit en onze multiculturele samenleving bekend zijn. Een rijkdom zo uniek, gemeenschappelijk en vertrouwd voor ons land, waardoor toch iedereen mij heeft verstaan. De revolutie van 1980 heeft bijgedragen aan de integratie van culturen door versnelde toename van kennis, begrip, liefde en respect voor elkaars denken en elkaars doen, elkaars gewoonten en gebruiken en uiteraard tradities. Hierdoor zijn scheidslijnen zichtbaar sprongsgewijs gaan vervagen ten gunste van onze nationale eenheid. In dit bijzonder jaar, en wel vandaag op 5 juni 2018, herdenkt de Surinaamse gemeenschap, precies zoals eerder gezegd, 145 jaar Hindoestaanse immigratie. Na 5 juni 1873, de dag waarop de eerste Hindoestaanse contractarbeiders voet aan wal hadden gezet in Suriname. Net hier om de hoek waar het monument van Baba en Mai staat. Ze werden onder valse voorwenselen hierheen gestuurd, zogenaamd naar het land van Sriram, zonder toen nog te weten dat het hier waarlijk hun nieuw en geliefd vaderland zou worden. Het land waar hun nakomelingen hun dromen zouden realiseren. Hier wil ik even bij stilstaan op deze dag wanneer wij 145 jaar Hindoestaanse immigratie herdenken. De Hindoestaanse immigratie duurde van 1863 tot 1916. Ik breng u in herinnering dat ook deze gebeurtenis in de Surinaamse geschiedenis werd vastgelegd door de Europeanen en daarbij werd vervalst om hun onmenselijkheden te verdoezelen. Ik houd u één gebeurtenis voor die door geschiedvervalsing anders was opgetekend. Op 26 september 1884 werd de vrijheidsstrijder Jenny Teteri, toen slechts 28 jaar oud, in opdracht van de gewetenloze bestuurder in die dagen Barnett Lyon, van korte afstand in het achterhoofd doodgeschoten. Onze jonge heldin Teteri kwam in Komewijnen op de plantage Zorg en Hoop met contractarbeiders in een massale, doch vreedzame betoging, welke moest leiden tot de stopzetting van uitbuiting, tot betere levens- en werkomstandigheden en tot rechtvaardigheid en menswaardigheid. Welnu, deze misdaad
is langer dan 130 jaar verzwegen door de blanke meesters voor generaties daarna. Bovendien hebben de koloniale machthebbers deze misdaad en alles eromheen vervalst en vastgelegd. Een grove vorm van geschiedvervalsing. Ik breng u in herinnering dat ik als president van de Republiek Suriname in 2013 een wens had uitgesproken en een beroep had gedaan op ons Surinaams volk. Dat men vanaf het jubileumjaar in 2013 Suriname zodanig uit te dragen dat bij ons allen het besef gereed wordt dat wij met ons allen de allerlaatste resten van het hokjesdenken definitief achter ons moesten laten. Nu, 5 jaar later, mag ik concluderen dat wij op de goede weg zijn en grote stappen hiertoe hebben gezet. En dat wij verder zullen moeten gaan met elkaar te accepteren voor het grotere doel van natievorming. Eén natie, één volk, één bestemming. Landgenoten, onze multi-etnische en multiculturele rijkdom is de wereldgemeenschap niet ontgaan. Suriname, als land ver van Azië en Afrika, kent een veelzijdig samengesteld bevolking vanuit alle windhoeken van de wereld. Nog deze maand, van 19 tot en met 21 juni, hebben wij de eer voor het eerst als land de president van het grote India, waar een belangrijk deel van onze bevolking vandaan komt, te ontvangen op een officieel staatsbezoek. Wij zullen daarbij India en hiermee een groot deel van de wereld deelgenoot maken van ons karakter als Surinamangs en Surinamumas, als Sernabi Payo Harubhaino, waar wij met onze praktische benadering voor de versterking van de natie en natievorming gezamenlijk aan blijven werken. Met bewustwording, vaderlandsliefde, eenheid, erkenning en waardering, wederzijds respect en verbondenheid bouwen wij samen aan onze gezamenlijke toekomst van ons land, ons aller vaderland. Mag ik van de gelegenheid gebruik maken om de Nationale Jubileumcommissie en de Culturele Unie Suriname te bedanken voor de geleverde inspanningen en prestatie om deze herdenking mogelijk te maken. Ik feliciteer mede namens mijn vrouw First Lady, het Surinaams volk, de totale Surinaamse samenleving met de herdenking van de 145ste Hindustaanse Immigratiedag in Suriname. Amara Desh Kijayo, Jai Suriname. Dames en heren, ik lijk wel een onderdeel van het programma. Bij elk groot evenement, of het zou geen groot evenement moeten zijn, hoort er een verrassing thuis. Bent u mee eens? Bij elk groot evenement hoort er een verrassing thuis. En daarom, ik wil de verrassing echt tot verrassing maken, zonder de verrassing te spoilen. Mag ik uitnodigen?
Ashwin Adin, ik ga dit zeggen vice-president. Ashwin Adin, hier op het podium. En toen werd het stil in de zaal. U moet niet denken dat we samen gaan zingen hoor. Mag ik u weten wanneer de president verhinderd is, wordt hij neemt de vice-president waar. Wilt u even mijn microfoon vasthouden? President. Ik denk dat het verdacht begint te lijken. Precies. Vanavond, dames en heren, is het mij een eer om deze jonge Surinamer te decoreren met de hoogste orde die welke wij kennen. Voor de verdiensten welke hij als leider van KUS jarenlang op zich heeft genomen. En vandaag is KUS natuurlijk binnen alle culturele organisaties en zeker bij de herdenking van 145 jaar een niet weg te denken organisatie. Op basis van wat u gedaan heeft voor de Surinaamse gemeenschap in zijn algemeenheid en voor de Surinamers van Hindoestaanse afkomst in het bijzonder, is het mijn eer om u te decoreren met de drager Groot Lint van de Gele Ster. Voorzitter KUS, we hebben hem niks gezegd. Want als we hem hadden gezegd, zou hij niet willen komen. Ik weet dat hij bescheiden is. Dus eigenlijk de boeitak uber in jeng. Maar nogmaals, gefeliciteerd. En hartelijk bedankt namens het Surinaams volk voor alles wat u gedaan heeft voor dit land en voor dit volk. Het gaat u goed. U bent een jongeman. U hebt een groot horizon voor u. Alleen wel. Speech. Weet dat er geen grotere eer is, begrijp ik, dan deze eer. Maar het is een bijzonder grote eer dat ik dit van u mag krijgen als president. Er zou geen andere president zijn van wie ik deze eer zou kunnen krijgen. U bent een inspiratiebron voor generaties al. U bent een legende in het land. Vanmorgen nog heb ik 2 verhalen alleen aan mogen horen en verteld aan de president. Ik heb gezegd, het lijkt alsof je al 200 jaar rondloopt. Zoveel aan verhalen. Ik zei, eigenlijk zouden ze een boek aan parabels kunnen maken van de grootmeester hier. En die inspiratie is niet te ontkennen. Alhoewel er allerlei gevoelens kunnen zijn, misvattingen soms met men dat ook. En zelfs vijandigheden noemt men dat. Maar zelfs de vijand wordt geïnspireerd door deze man.
Dat weten wij. En het is een bijzondere eer om het van u te krijgen, president. Ik zou inderdaad, u weet, gezegd hebben nee, als u dit van tevoren had gezegd. Ik heb geen woorden verder voor. Een hartgrondige dank, ook namens mijn vrouw. Want die heeft me altijd bijgestaan in alles, u weet het. Anders zou ik geen centimeter, geen millimeter verder komen. Aan u en de First Lady en de gehele regering van Suriname. Dank u wel. Chehra to dikhao aur thoda sa. Tot zover de toespraak van de president van de Republiek Suriname, Desiree Delano Bouterse, in het kader van de viering van 145 jaar herdenking Hindustaanse immigratie. De verrassing is dat tijdens de speech van het staatshoofd vice-president Ashwin Adin werd gehuldigd. We bedanken u voor uw aandacht. En graag tot de volgende keer.